Hoi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Zelensky is nu in Washington en gaat zo spreken met Trump. En Zelensky verwacht ik van dat hij een goede deal gaat maken. En wat is een goede deal? Ja, dat is dan even een groot punt. Want ja, iedere deal is een beetje raar bij Trump. Maar ik denk een goede deal. Het is voor Zelensky, laten we het maar even noemen, pappen en nat houden. Zorg dat je geen ruzie krijgt, dat je niet vechtend daar weggaat, want dan houdt het allemaal op. Dus je moet hem paaien, dat één. Tweede, maak je een deal. Het lijkt heel wat, maar zorg ervoor dat die Amerikanen niet aan het geld kunnen komen. Dat ze niet die zaak leeg kunnen roven. Er komt een fonds. En dat fonds dat kan prima worden opgezet vanuit bijvoorbeeld het winnen van rare metals. En dat kan dan door Amerikaanse bedrijven. Dat kan door allerlei bedrijven. Maar goed, een deel van die opbrengst gaat dan in dat fonds. En met dat fonds kunnen dan wapens gekocht worden. Het is niet veel anders dan wat ze tot nu toe hebben gedaan. Want zodra ze geld hadden, gingen ze toch wapens bestellen. De hulp van Amerika tot op heden was: je krijgt geen geld, je krijgt wapens. Dus het is niet zo heel veel anders. Het enige is, je moet er wel voor zorgen dat Amerika niet je land leeg gaan roven. En dus je moet zelf het bezit over dat fonds houden en met dat fonds kunnen bepalen wat je ermee wil gaan kopen. En dat kan wapens in Amerika zijn en het kan wapens in Europa zijn. Dat moet je eigenlijk zien vast te houden. En ik verwacht zelf dat het zoiets gaat worden. En niet meer dan dat. Er zullen geen garanties van Amerika zijn. Ja, die garanties van Amerika onder Trump, die zijn toch niks waard. Trump kan je toch niet vertrouwen. Trump kan je vertrouwen op het moment dat hij zegt: ja, ik ga business met je doen. Ik ga zaken doen met je. Nou, dat ga je in dat fonds eigenlijk vastleggen en niet meer dan dat. En dan heb je hem. En dan gaat hij naar Poetin en dan gaat hij precies hetzelfde doen. Want Trump wil alleen maar zaken doen. Het maakt hem wat uit dat die twee oorlog hebben. Als je er maar aan kan verdienen. Dus je hoeft als Oekraïne zijnde niet te verwachten dat je exclusieve hulp van Amerika gaat krijgen. Nee, je krijgt hulp in die zin, als je ervoor betaalt, krijg je spullen. Dat is de hulp van Amerika onder Trump. En Rusland, ja, die zal ook een deal doen. Die zal zeggen: laten die Amerikaanse bedrijven maar komen. En dan kan Trump een deal doen. En dan is maar de vraag of er überhaupt Amerikaanse bedrijven zijn die dat zouden willen. Want zodra een Amerikaans bedrijf in bijvoorbeeld bezet Oekraïne gaat werken, ja, dan gaat dat bedrijf natuurlijk overal geboycott worden in de westerse wereld. Dus dat kan niet. Nou, dan moet zo'n bedrijf in Rusland gaan werken. Alle bedrijven hebben net gemerkt, met het begin van die oorlog, hoe waardeloos het is om in Rusland zaken te doen. Want ze zijn allemaal genaaid door Poetin. Dus in die zin verwacht ik niet dat er veel uitkomt. Dus laat Trump zijn deal maar maken met Poetin. Maar er komt dus niks uit. Maar Trump wil zich op de borst slaan dat hij een deal gemaakt heeft. Nou, ik denk dat Zelensky hem dat gunt. Ik denk dat Poetin hem dat ook gunt, in de hoop dat er dan wat uitkomt. Het blijft een beetje heen en weer kaatsen. Wie heeft Trump het laatst gesproken en hoe sta je er dan bij? Want dat is met Trump, die heeft korte termijn geheugen van niks. En ja, daar moet je even rekening mee houden. Trump zelf heeft gisteren een vraag gekregen van een journalist: ga je je verontschuldigen dat je Zelensky een dictator hebt genoemd? En de reactie van Trump was: Zelensky een dictator genoemd, hè? Heb ik dat gezegd? Nou, ik kan me niet indenken dat ik dat heb gezegd. Dat is Trump. Die weet het niet meer. Ja, nou ja, goed, dan kan je zeggen vergeetachtigheid. Ik noem het dementie. Maar goed, dat is maar net hoe je er dan in staat. Maar serieus weet hij het niet meer dat hij dat gezegd heeft. Ja, dus betekent het nu dat Zelensky er is. Ja, dan is Zelensky zijn vriend. En is Poetin er, dan is Poetin zijn vriend. En zo is het met Trump. Maar je krijgt niks meer dan: ach ja, we moeten een deal maken. We moeten even de foto en ik moet er iets moois uit hebben gehaald. Nou, dat is het. En zolang Amerika bereid blijft om wapens te verkopen aan Oekraïne, is dat goed voor Oekraïne. Ja, zo moeten we het maar zien. Het is helaas niet zo dat Amerika, zoals onder Biden, dan iets meer geeft. En aan de andere kant heb je kans dat, omdat je ervoor betaalt, dat je misschien wel meer krijgt. Maar dan moet Zelensky genoeg geld hebben. Ik hoop alleen dat Zelensky ook zo slim is om te zeggen: nou, ik wil toch zoveel mogelijk uit Europa hebben. Want dat zijn betrouwbaardere partners gebleken. En goed, blijft het feit hoe betrouwbaar ben je. We hebben gelukkig nu gezien dat in Duitsland
toch de hulp aan Oekraïne in stand blijft, omdat ultrarechts niet de grootste is geworden. In Oostenrijk ook toch de hulp aan Oekraïne, al is Oostenrijk toch wel een toch wat neutraal land in feite in dit geval. Dat is misschien wat raar, maar Oostenrijk is wat dat betreft echt neutraal. En we zien nu een Hongarije en een Slowakije, ja, dat zijn gewoon landen die zijn voor Rusland. En de reden daarvoor is dat de leiders daar eigenlijk hopen dat Rusland wint, omdat ze dan een claim kunnen leggen op andere landen, onder andere op Oekraïne deels, Hongarije, want die wil gewoon een deel van Oekraïne inlijven. Omdat dat ooit, misschien Hongarije is geweest. In ieder geval wonen er mensen die ook Hongaars nog spreken of hebben gesproken vroeger. En vandaar dat de hoop van Orbán is dat Oekraïne weggevaagd wordt, dat Poetin de leider in feite wordt en dat Hongarije dus groter mag worden ten koste van Oekraïne. En daar is het eigenlijk Orbán om te doen. Nou, dan wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe. Ik heb ook nog iets anders leuks voor je. Dat is namelijk het VIP Premium abonnement. In verband met de lancering van onze Maxim koppeling. Je kunt jouw effectenrekening koppelen aan mijn effectenrekening. In mijn effectenrekening hou ik vooral hoog dividend aandelen bij. Dus gemiddeld dividendrendement tussen de 8 en de 12% zit vooral ook onder andere in REITs, Real Estate Investment Trust. Heel interessante aandelen. En dat kun je nu ook afnemen in combinatie ook met een gratis toegangsbewijs voor een eendaagse training. Als je daar interesse in hebt, klik dan eventjes op de link onder deze video, meld je aan en op die manier kun je dus je rekening koppelen aan mijn rekening. Je krijgt een volledig overzicht welke hoge dividend aandelen ik heb en waarom ik ze heb gekocht. En je kunt op onze kosten kun je ook naar de eendaagse training. Dus meld je onder deze video aan via de link.